in Glasgow. Nihil dicens means I say nothing. Nihil dicens, geen commentaar, zegt hij in het Latijn en in het Engels. Hij weigert stelling te nemen ten aanzien van deze verhouding tussen kerk en voetbal en de binding van katholieken aan Celtic. De priesters willen geen verband zien, maar hun aanwezigheid alleen al weerlegt dat. Er is nauwelijks een lied dat geen verbinding legt met de traditie van de oprichters, met de godsdienst of met de geschiedenis van hun geïmigreerde voorouders. En dat alles dan meestal ruziend over en weer. In de hoek staan de protestantse fans. Tegenover de katholieke beschimpingen, zinspelingen op de jongste Celtic-nederlaag. Grappen op actuele gebeurtenissen horen erbij. Het repertoire wordt voortdurend uitgebreid. Steeds weer nieuwe spotdichten, steeds weer nieuwe liederen. Rangerfans skanderen de protestantse loyaliteit aan de kroon en houden de koninklijke kleuren hoog. Met hoop in het hart zullen jullie nooit alleen optrekken. De Celtic-fans betuigen eens te meer hun onverbrekelijke trouw. Ook al spelen er tegenwoordig enkele protestanten mee in het groen-witte shirt, Celtic blijft de banier dragen van de katholieke minderheid. De katholieken zingen de oude Ierse rebellenliederen. Het Noord-Ierse conflict wordt eens te meer in het stadion uitgevochten. De protestantse oostzijde schreeuwt de zeer luide katholieke overmacht een donderend fuck de pope toe. Dat brengt de groen-witte pas echt tot razernij en er volgt dan ook direct een donderend fuck de queen. Geen gevecht zonder slachtoffers. Gewonden zijn er altijd. Geweld hoort bij de gewone uitdrukkingsvorm van de Schotse vitaliteit. Blijft de schade beperkt tot een handgemeen tussen enkele kemphanen, dan heeft de politie haar strategische taak goed vervuld. Raken enkele groepen rivalen slaags met elkaar, dan ontstaat er chaos. De volgende uitspraak schijnt afkomstig te zijn van een chirurg uit de jaren 20.
Met het oog op de talrijke gewonden zou je beter een contract met de Singer naaimachinefabriek afsluiten. De tweede helft begint bij kunstlicht. De katholieke aanhang zinspeelt op de heroïsche verdediging van Londonderry. De protestantse fans reageren met het "wij waden tot de knieën in het bloed van de katholieken". Op de IRA-kreten reageren de protestanten met hun UDA, de Ulster Defense Army. Celtic fans zingen "dood, dood aan de doedelzakken". Die de Rangers haat, klapt in zijn handen. We laten ons door de oranje klanten niet bedwingen. We houden Ierlands vlag hoog. Een ijzig zwijgen bij de protestanten. De Rangers dreigen vandaag te verliezen. Jubelende Celtic supporters. Geen overwinning is zo belangrijk als die tegen de aartsrivaal. De Celtic supporters sturen de verslagen protestanten naar huis terwijl ze zingen: wij winnen de competitie, wij zullen weer zegen vieren. We are the champion. Het blijft een fanatisch gebeuren. Toen Celtic na 9 achtereenvolgende kampioenschappen het 10e jaar verloor, hakte een supporter na deze willekeur van het lot een vinger af. Maar de 4 overige vingers zijn voldoende om na de laatste slag zijn glas bier te heffen op de overwinning op de protestanten. Schots voetbal is uniek. En de beide clubs maken er aanspraak op dat er alleen in Glasgow echt voetbal gespeeld wordt. Voetbal in Glasgow is religie.